dat me kwaad wordt. Ja, wat doe je dan als je moet oversteken? Steek je gewoon over, toch? Dat boeit toch niet. Dus. Ja, dat is een beetje zo zoals het hier gaat in de stad. Ja, een beetje, ja, ongeorganiseerde zooi, zeg maar, eigenlijk. Ja. Ik zal even filmen waar we nou zijn. Dan kun je zelf even googlen op Google Maps waar het precies ligt. Ik heb ook geen idee. Ja, voor de stoplichten wachten ze wel trouwens, althans meestal. Dus in dat opzicht gaat het nog goed.
dan hebben we nog de kolenwisselingssluits. Zo, wat de bommen zijn dat, joh. Zieke saluut, man. Ziek.
En dan de nocturne de Valencia met de loeiharde knallen van de enige echte Mascleta. Belgium. Extreme salute rocket.
de Zenetrofee 2018, de Daylight Show. Aanstekers.